Gij kijkt naar een uitzending van de samenwerkende mediapartijen Weert FM, Midden-Limburg Actueel, Weert de Gekste en Weert TV. We gaan namelijk nu schakelen op het Munttheater, want daar werd elk moment de Rockstickersprins 2015 uitgeroepen. 2015. En ik wens u en ons allemaal heel veel kijkplezier erbij. Hier het geburen, te zee vanavond, toch de groete over. Hij wacht al dagen, kan ons niet verdragen. Dreks die te heet, maar zeg alleen, niet jagen. Geen vaste lovend, zonder de prins, vervuld van ogen, de grote winst. Wie weet, dat is de droom, kom nooit een komen, stopt het gebloem. Kennen, zit je heen soms binnen, zal hij goed vallen, kan hij goed kallen. Is een jongen, ieder oets gezongen, Wie me ook werd, ze hebben hem gevangen. Dit is geen bezwaar, ik ben er nu wel klaar, roep ik ieder jaar. Hoe is de jong met die veren, die veren, die veren, die veren? Wie zo heet dit jongens veren? Breng mij de prins op het bed. Prinske, prinske, kom maar bij mij. Prinske, prinske, kom maar bij mij. Ik huur het nu aan denken, wekt gaan wat drinken. Wij willen onze prins en dit zingen, hult op. Ja, ik ben net verkooien, jij mocht nu rooien. Want van de koude wind, de prins komt voorop. Left, dit is geen bezwaar, ik ben er nu voor klaar, roep ik ieder jaar. Hoe is de jong bij die veren, die veren, die veren, die veren? Wees in dit show van veren, breng mij de prins op de bed.
bij mij. Prinske, Prinske, kom maar bij mij. Wim giet weren, wim giet weren. Laat je maar komen, onze prins. We hebben lang gewacht, maar nou is die de vaste luid. Luid je alle kleuren, laat het maar gebeuren. Nou is moment, dus daar roept je prins, roept je prins. Rockstekers, rockstekerinnen. We presenteren nog de nieuwe Stadsprins 2015. En jij ziet benieuwd wie het is. Ik zeg nog, Luc de Eerste! En een warme ontvangst voor onze nieuwe Stadsprins 2015. Heel de spanning gaat van hem af dat dit warm applaus uiteraard. En heel mooi neer doorheen kallen, door zo'n warm applaus natuurlijk. Hè. Lieve rockstekerinnen en rockstekers, onze nieuwe Stadsprins 2015. Philippe Haarman, die het dan misschien nog niet weten, het is Luc Knapen. Voordat wij natuurlijk de ceremonie af gaan maken, voordat wij gaan huren hoe dat onze Luc allemaal vanavond kunt wat er doet, want dat gaat u uiteraard zelf vertellen, wil ik vragen aan de Stadsvastlandsvereniging om mee terug op de bühne te komen, zodat wij het pleitje helemaal compleet krijgen natuurlijk, zodat wij kunnen starten met de installatie van onze nieuwe Stadsprins. Zo gauw als de Stadsvastlandsvereniging de rockstekers op de bühne is, vragen wij ook aan onze ceremoniemeester om uiteraard uit de zaal te halen, want het is geen installatie zonder dat er bij aanwezig is onze, maar ook onze opper rocksteker, onze burgemeester Heijmans. Dus moet ik vragen aan de ceremoniemeester om onze burgemeester ook op de bühne te halen om te beginnen met de installatie van onze nieuwe Stadsprins. Je ziet aan zijn enthousiasme, maar ook aan uw enthousiasme mogen geruststellen dat iedereen er verklaar is om de vastenavond te beginnen. Opper. Ja.
Zo, onze opper, zeker is ook gearriveerd inmiddels. Vraag uiteraard nog aan onze kanselier erbij te komen. Want een van zijn taken, en Rocksteker en de Rockstekers, dat is niet om te pesten natuurlijk, maar ik moet graag zeggen, een van zijn laatste keren dat hij onze prins samen met onze opper Rocksteker mocht installeren, is natuurlijk de eer aan onze scheidende kanselier. Hij doet het heel seizoen nog afmaken, dat wel. Maar het volgend jaar dan zal hij in het midden zitten en samen met u ook verrassend kijken wie het dan gaan doen. Maar voor deze avond uiteraard de eer aan onze kanselier en onze opper Rocksteker om onze nieuwe staatsprins Luc de Eerste hij van zijn waardigheden die erbij horen te voorzien. Iedereen voor het humor. Rocksteker en de Rockstekers. Helemaal in het pak. Zo herkennen we hem. De nieuwe stadsprins 2015. Luc de Eerste. En waar is de schoener voor de kursverse prins om zo ontvangen te worden door dit warm applaus voor u. Maar nu is het zoiets dat de eerste spreker ook onze nieuwe stadsprins toe mag spreken. En dat is natuurlijk weggelacht voor onze opper onze burgemeester, de heer Heijmans. Die wil ik dan ook met plezier de microfoon overhandigen. Dank u wel, vorst Jan. Ja, dames en heren, u mag wel even een applaus geven. Nog even voor alle artiesten. Blijft even staan. En we gaan even een applaus geven nog voor de artiesten voor deze geweldige avond. Laten we dat nog even doen. Want het was een bijzondere avond. En dan ga ik me nu richten tot Prins Luc. Dames en heren, misschien kent u hem beter dan ik, maar Prins Luc is in het dagelijks leven werkzaam als makelaar. En het toeval wil, Prins Luc, dat ik verdomd lastig van mijn huis afkom. Dus ik denk dat we direct daar toch even op een akkoordje moeten gooien. Dat gaan we doen. Nou, ik wens jou in ieder geval een fantastische vastenavond. Ik denk dat het een fantastisch jaar wordt weer. Het 89ste jaar. En aan het gemeentebestuur zal het niet liggen. Wij zullen je straks 8 februari van harte ontvangen. Dames en heren, Rockstekers, Rockstekerinnetjes, ik denk dat we een fantastische prins krijgen. Rockstekers, gefeliciteerd met uw nieuwe prins. Goed, lieve Rocksteker en de Rockstekers. Lang genoeg gewacht natuurlijk. Hè. En hier alleen maar kunnen juichen en jubelen. Maar we hebben natuurlijk nog niet gehuurd wie dat van Tongriem gesneden is. Wie het vindt dat hij hier dan nemen. Dus met alle plezier en ik denk ook voor de microfoon aan onze stadsprins, onze nieuwe stadsprins 2015, Luc de Eerste. Dank u, vorst Jan. Goedenavond allemaal. Geweldig dat je niet allemaal zit. Nou, zo is Kerstmis. En zo sta je op de bühne van het Munttheater als stadsprins 2015. En ik kan ook zeggen, dat voelt geweldig. Mijn vuurganger, Lennart, daar weet je er alles van. Dat is fantastisch. Ik moet me al vanaf begin oktober moet ik me gemaakt gooien.
En waar ben ik nou blij dat ik me genoeg kan voorstellen. Dan gaan we. Ik maak het niet te lang, maar het is geen dikke bijn, dan kunnen we dadelijk allemaal direct voor je in. Mijn naam is Luc Knapen, zoals al eerder gezegd. Ik ben 29 jaar en ik ben een zoon van oud-prins Frans II en Marinelle Lempens. Ik ben opgegroeid op de Wilhelminensingel. En ik heb ook nog een zuster. En samen met mijn zuster opgegroeid op de Wilhelminensingel. Ik ben dus een echte stadse jong. We zijn vanmiddag nog eens papa en mam meer geweest. En we hebben het maar even verteld, wat dat er in vanavond stond te gebeuren. Hij heeft het niet gedaan, dan was zijn papa waarschijnlijk van de zug afgegangen. En hij heeft mam te weinig tijd gehad voor zich op te kalfateren. Maar uiteindelijk zijn ze toch allemaal hier, niks aan de hand, geen ambulance, allemaal prima. Nou, ik ben natuurlijk ook naar school gegaan. Dat duurt er ook bij natuurlijk. En de lagere school heb ik gevolgd op Bossen, op de uitkijktoren. En nu hoor je al denken, dus hier net dat er een stadse jong is en vervolgens ziet hij dat er op Bossen op school heeft gezeten. Ja, dat is echt waar. Ons papa was dan meester en ik mocht fijn iedere dag met hem met. Nou, na de lagere school ben ik naar de HAVO gegaan. Heb ik een ene keer doorlopen op de Philips van Orne. En vervolgens, en dat je dan met de HAVO en alleen natuurlijk niet kort, ben ik naar Eindhoven gegaan op de Fontis en heb ik de opleiding vastgoed en makelaardij gedaan. Nou, als zoon van een oud prins is vastelovend veren mij natuurlijk niet vreemd. In 1996 kreeg ik de vraag van de directeur van de lagere school: wil je niet bij de jeugdraad van 11 van de Rockstekers komen? Nou, dan gebeurde er wat op de leeftijd. Geweldig. Een schitterende tijd gehad, joh, met vrienden. En ja, daar heb je nu nog profiet van. Vervolgens ben ik natuurlijk al vanaf kleins af aan met pap met geweest met de muziek maken. Ook dikwijls aan de grote optocht met gedaan. Eerst als bordjesdrager bij VV, het mocht geen naam hebben. En later als klarinetist bij de Stedelijke Harmonie Sint-Antonius. Het vierde vastelovend, de zaterdag vierde vastelovend, gewoon voor altijd met een vaste Wierter-delegatie nog naar de Zoepkoel in Venlo om de vastelovend in te leunen. Ja. Ik heb ook nog een vriendin, dat duurt er ook bij, ja. Ja. Die wil ik graag aan het vuur stellen en haar naam is Sylvie Sebe. Schat, kom er eens bij. Sylvie is een dochter van Geer van Groen van Teunenberg de Willem. Oftewel dikke Geer van Café de Hermenie. Misschien nog wel bekend voor een aantal van u. En Sylvie is opgegroeid op Loor. Ik vergeet trouwens wat te zeggen. Hier in de vader heeft natuurlijk ook een moeder. En de moeder is Angelique Ome en Angelique is uit Oospel. Excuus. Kunt jullie zien nu. Sylvie is opgegroeid op Loor en is een echte moezevanger. En ook Sylvie is het vastelovend vieren niet vreemd. Is in 1999 jeugdprinses geweest van de moezevangers. En ook haar vader is prins geweest bij de moezevangers op Loor. Nou, er moet natuurlijk ook broer op het plan komen. En in het dagelijks leven ben ik werkzaam als makelaar, weer een dwarsmakelaardij. En samen met het geweldige team helpen we mensen bij het verkopen, verhuren, aanhuren en aankopen en taxeren van een woning. En ook voor andere vastgoedvraagstukken zijn we een geer van dienst. En hoe het schoenen is, al jaren gaan we als team uitje met René Dwarsmakelaardij naar de Galabond een avondje. En als het goed is, zitten ze nu hier ook in de zaal. Hoe zit je nergens? Laat je eens huren, jongens. Kijk ik even op mijn papiertje. Nou, in mijn spaarzame vrije tijd maak ik geen muziek. Ik speel saxofoon. En af en toe wil ik ook nog wel eens de drumstekken vasthouden. Bij Dial 2 voor en dat doe ik dan als gastmuzikant. Vorig jaar heb ik ook met mogen werken aan het grote spektakel wat dat de Rockstekers allemaal hebben mogen organiseren. Het 8x11 jubileum, het even wat angst. Schitterend was dat.
Nou, als makelaar wil je natuurlijk ook ergens wonen. En sinds 2 jaar, rondom 2 jaar, hebben Sylvia en ik een huisje in de stad. Op een Maria Wijngaard, juist achter de Sint-Martinus school. Ja, we kunnen al onze vrije tijd hebben we, Sylvia en ik, onze vrienden en onze familie erin gestoken om ervan te maken wat dat het nu is. En geluid je het of niet, binnen een aantal weken gaan we verhuizen naar de Maria Wijngaard. Ik heb wel een vriendelijk verzoek. De parketvloer, daar komt je over een aantal dagen in. Als je op bezoek wilt komen, doet je hem wel hier zijn schoon in de stijl binnenkort. Nou, mijn vrije tijdsbesteding. Het huisje en mijn werk, dat is terug te vinden in mijn medaille. Voor mijn werk en met vastelovens draag ik een slips. Je weet wel, een stropdas of een kravat. En dat attribuut heb ik gekozen als naamgever voor mijn orde, de orde van de slips. En die ga ik nu heel groots presenteren. Je ziet er nu natuurlijk helemaal niks van. En je nu gauw Gerard om dadelijk in de foyer nog eens nader te komen kijken. Het eerste exemplaar daarvan, ik heb hem al gezien, zou ik Ger uit willen reiken aan mijn geweldige vuurganger, Prins Lennart I. Lennart, hier ben je onderscheid in mijn orde, de orde van de slips. En dat je er alleen met een medaille natuurlijk niet coach, hebben we gewoon een devies. En dat devies dat wil ik Gerard eruit gaan kaken. En dat gaan we samen doen. Dan kun je zeggen, daar heb ik geen zin in, maar dat gaan we toch doen. Het gaat als volgt. Ik zeg tegen u, sliep ze hem. En jij kaakt, daak eraf. We hebben al een paar enthousiastelingen. Dat gaan we weer nu ook doen. We zeggen nog één keer, sliep ze hem, daak eraf. Heel goed. Nou, ik heb deze vastelovens een non de Jukenum. Maar met de slips gaan we nog met me doen. Dat zul je de komende tijd dat zien. Nou, we gaan hem nog één keer doen. En dat er goed in zit. En dat we niet meer vergeten. Dan gaan we. Slips hem. Daak eraf. Als allerlaatste wil ik nog even een dreimal wielerlaaf uit gaan brengen. Op de Bonte Ovens, de Bonte Ovensartiesten, de Rockstekersvereniging. Iedereen die hier stiert en iedereen die de vaste Ovens een warm hart toedraagt. En een dreimal Wiert, Wiert, Wiert. Dank allemaal. Dan geef ik nog even het voertuig aan onze Vorsjan. Dank je, Prins Luc. Prachtig. Je zult natuurlijk het vet nemen met een eerste speech voor zo'n volle zaal te brengen. Heeft er zich samen met u gelukkig goed erin geslagen. Heel veel zijn we van hem te weten gekomen. Hoe het geboren is, hoe het er vanavond komt, wat zijn hobby's zijn, ook wat zijn werk is. Heel slim, Prins, dat hij heel potentiële klanten had ontdekt. Dus dat is een goed begin van uw prinsschap. Dat is de vriendste als hij als rockstekersprins vuur moet komen. Daarbij moet ik vermelden dat Oeze opper rooksteker, magnetic en fluisters, vorst, ik zou
geweldig vinden als ik als eerste deze nieuwe stadsprins ook nog een cadeau aan moet bieden. En wie ben ik dan? Omdat deze opperhoogsteker te weigeren, de storm, geen terug, opperhoogsteker, de motor om de cadeau aan te bieden. Ja, dat mag zeker. Hij mag zeker, want dit is een stropdas, dames en heren. Een originele stropdas van de Rogstekers. Er zijn er maar een paar van, geloof ik, 3 door een oude Chinees gemaakt. Schitterend. Ja, die. Past die? Salut! Kijk. En Dank u wel. gefeliciteerd. Dank u wel. Dank u wel. Ik stond er net op, hè? Ja, nu stond er ergens nu op, dat moet ik wel zeggen. Lieve rooksteker en de rookstekers, genoeg gekald, genoeg gezien, het wordt tijd dat we een feestje gaan vieren met z'n allen. Vuur dat we ons naar de foyer bevingen van de munt heen natuurlijk, hè. Voor de nacht van de oude prins sluiten wij eerst heel af met ons eigen rookstekershymne. En dan wil ik vragen aan Leo Walter om naar vuren te komen, om samen de rookstekershymne te gaan zingen. Dank u vorst. Dames en heren, mogen ik verzoeken om te gaan staan. Ook de mensen die thuis voor de televisie zitten, die kunnen natuurlijk ook gaan staan. En dan zingen we samen hoe dat van een Wiert Kruis op zien. Wij zijn als rokstekers geboren, leven de rog, viva oude Zwiert. Daar gaan we. Wij zijn als rokstekers geboren, leven de rog, viva ons Zwiert. Wij zijn als rokstekers geboren, leven de rog, viva ons Zwiert. Dank u. En dat natuurlijk altijd zijn schoen klinkt. Vuur het voor de foyer gaan, voor de nacht van de nieuwe prins. Met u samen op deze nieuwe stadsprins, Luc ten Eerste. Op de Bonte artiesten en natuurlijk op u allemaal zelf. En het eenmaal Wiert! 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 Dat zo in de foyer.
moet je wat mensen gewoon informeren. Zo. Ja, dat is net een trouwdag, alleen dat duurt 4 weken. Hè. En toch zie je een hele relaxe prins hier voor mij. Dat kan smakelijk. Ja, dat op zich wel. Ja, ik ga net een beetje moeite met mijn speech, maar dat zinnen zie je nu gewoon. Niks van gemerkt. Ja, laatste wel uur. Nee, dat gaat eigenlijk vanzelf. Gaat je zo steunen en de prinsenbegeleiders ook van de Rockstekers. Dat is een geweldig team bijeen en die zorgen gewoon dat je door de rij getrokken werd. Hoeft niks meer te doen. Hebben ze het geheim wel lang kunnen bewaren? Ja. En in het begin had je de neiging van ik gewoon het tegen iedereen zeggen. Iedereen die het wil bieden, dan gewoon tegen zeggen. Maar uiteindelijk doe je dat toch niet. Want dan is het veel schoner om het geheim te houden. Ja. Hey, en vooral natuurlijk voor die pap is het natuurlijk helemaal bijzonder. Hè? Vroeger zelf prins geweest, dus die waren denk ik wel heel blij verrast. Ja, dus pap daar de troon in zijn ogen stond vanmiddag. En ja, dat is 35 jaar geleden is hij prins geboren, is hij uitgeroepen. Was ook nog rond dezelfde tijd. En ja, als hij dat dan ziet, en ook in een vuurtraject wil je hem eigenlijk van allerlei vragen stellen. Wie heb je dat gedaan, wie heb je dit gedaan? En het gaat dan natuurlijk niet, want je mag het niet vertellen. Ja, en ja, dat fantastisch. Zoals nou nog genoeg adviezen van hem krijgen, denk ik. Dat denk ik wel, ja. Of dat die allemaal goed zijn, dat weet ik ook niet meer. Was dus alleen dicht was op de huurtje en die vriendin neem ik aan. Ja. En natuurlijk een paar leden van de Rockstekersvereniging, het bestuur, die hebben mij ook uiteindelijk officieel gevraagd. Ja, de rest wist nemen ze het. En er zijn nooit geen momentjes geweest dat je dacht van, oh ja, volgens mij heb je het een en ander immers bedoel. Nee, er zijn wel af en toe een paar dingen geweest waar je van ja, dan moet ik toch een beetje uit gaan kijken wat dat gewoon zeggen. Maar ja, uiteindelijk komt je het allemaal goed. Ik ga nog niet heel veel langer op, nog één vraag van. Heb ze een idee? Heb ze een hoe dat ze het hier beleven? Heb ze al een plan gemaakt? Nee, dat is vooral de adviezen ook van ons. Ja, die ons gegeven werden is, laat je het goed gebeuren en geniet ervan. En doe je de beur meneer. En we hebben er verder niet over nodig, we laten het goed over zeer komen. Ja, ik zie het ook gebeuren, want je doet het samen hè, met die vriendin. Ik heb er ook hartstikke veel zin in. Ik was een Ospelse huurde ik net, hè? Nee? Mijn mam is van Ospel, maar ik ben van Loor. Ik ben van Loor. Dus jullie gaan het hier samen en Wiert gewoon het dit jaar lekker vieren? Ja, helemaal. Heel veel zin in. Ja. Ik heb ze ook geen moment hoeven te twijfelen, want natuurlijk, je moet je het samen doen, ja. Nee, natuurlijk. Hier ging even het huis, want verbouwen zijn heel even door mijn kop. Ik denk, oh, dat moet wel af. Maar ja, dan maar even pauze. Dan maar even pauze, dus wist het. Goed. Nou, inderdaad. Hey, ik wens jullie allebei een fantastische tijd en dat gaat zeker lukken. Ik ga nog niet langer ophooien, want je moet dadelijk nog de grote entree maken natuurlijk, hè? Hey, in de foyer. Ja, feest van maken. Zeker weten. Dat is aan deze prins wel dat is wel te zien. En een fijne tijd, jongens, hè? Oké. Nou, dames en heren, terwijl de prins zich denk ik nog een beetje opgiet frissen. En dadelijk naar de foyer gaat om alle felicitaties in ontvangst te nemen. En natuurlijk de nacht van de prins te beleven. Wij gaan zo meteen ook naar de foyer. We gaan eens even kijken tussen het publiek. En kijken wat het publiek dus van deze nieuwe prins vindt. En ondertussen kunnen jullie toes gaan kijken naar een klein filmpje van een fotocompilatie die wij gemaakt hebben van de nieuwe Rockstekersprins van 2015.